Van meer dan 200 leerlingen van Pieter Jelles en het Lauwerscollege in Kolm is volgend jaar geen lesruimte beschikbaar. De hele campus, inclusief gemeenschapscentrum De Kalle, worden nu al gebruikt om de leerlingen les te gaan. Er staan er al neetlokalen bij het campusgebouw. De need voor een extra onderkom is dus best wel hoog. Redelijk dringend. Deze mooie campus die is destijds gebouwd op 425 leerlingen. Op dit moment hebben beide scholen zo'n 550 leerlingen. En met ingang van volgend schooljaar verwachten we een dikke 600 leerlingen die onderwijs volgen op beide scholen. Dus dat betekent dat we voor dik 200 leerlingen op zoek zijn naar ruimte. De leerlingenaantallen bleven in de prognoses echt volle hoger dan de aantallen waar de campus krijglijn op bouwd is. Nevens de laatste cijfers zullen er in de toekomst zo'n 424 studenten gebruik maken van de campus. In plak van de 424 die op dit stuit te plakken in het campusgebouw. Dat betekent dat we ook structureel ruimtegebrek hebben. Hè? Want die campus, daar passen 425 leerlingen in. Dus we kijken naar structurele uitbreiding van de campus Kolm. Zijn we in goed overleg met de gemeente. Maar ja goed, structurele uitbreiding het gaat natuurlijk niet van vandaag op morgen. Dus dat betekent dat we ook met ingang van volgend schooljaar op zoek zijn naar een tijdelijke huisvesting. En die lijken we gevonden te hebben in het oude gebouw van het Lauwerscollege aan de Johannes Bogemanstraat. Daar zouden we met ingang van volgend jaar heel graag een vleugel van gebruiken. Zodat we 8 lokalen in gebruik kunnen nemen. En we hebben gevraagd om... het is een oud gebouw, dus om die courant te maken. Waar zit de jong, zal de gemeente die het Harenboel de spoedonvraag voor de neetlocatie van de campus. Daarmee liep het er niet eerst even uit de loft. Ja, we hebben daar zeker vertrouwen in. We zijn de laatste weken echt heel goed in gesprek geweest met de gemeente. De urgentie is duidelijk, dus ik heb er alle vertrouwen in dat de raad vanavond instemt met het voorstel dat er ligt.